camera. Ja. Boys, het werd weer eens tijd dat jullie elkaar gingen uitdagen. Ja. Vredesteinbanden. Schitterend parcours heb ik. Er zit wat nattigheid in, maar we rijden op de zomerbanden. Oh. Ja, ik dacht, ik kan het parcours eigenlijk wel gaan uitleggen, maar aangezien ik best wel een deftig coureur ben, kan ik mij net zo goed zelf even gaan rijden, toch? Ja, oh ja? Oh, dat wil ik zien. Ja, oh, dat wil ik zien. Kom maar op, en dwars, hè, met dat ding. Oh, wat dacht jij dan? Hey, je weet, hè, eerste versnelling en dan komt ze twee. Je kan hem ook in de R van race zetten, dat kan ook. Doen we. Hij in een auto. Fuck. Hé? Zag je dat? Jij hoeft niet meer. Ja. Hij kan aardig driften, maar de P kan hij niet vinden. Hij krijgt hem niet stil. En niet stil. Mama mia. Zoals je ziet stelt het eigenlijk niet zoveel voor. Ik ga naar huis. Ja. Hey, maar jongens, ik wil wel even zeggen, het gaat eigenlijk niet echt op snelheid. Nee. Het gaat op elegantie. Ja. Klasse. Ja. Uitstraling. Klasse, klasse. Uitstraling. Laat maar. Hij hoeft niet. En misschien de hoeveelheid rook. Okay. Kom op, munt. Munt. Hoppa. Dank u. Munt. Alsjeblieft. Damn it, hij mag altijd beginnen. Let dan op, de remschijven staan misschien nog in de fik. You can do it, hè. Stijl, finesse, geur en overal. Oké. 3, 2, 1, rustig. Wat doe je nou? Mars! Not bad for the winner! Woo! Vet! Woo! Vet! En nu jij. Dankjewel. Hey, er is iets fout met die auto. Ja, er is iets fout met jouw rechtervoet. De achterkant gaat sneller dan de voorkant. Hij piekt weer te vroeg. Net de show geven en nu gewoon verpesten. 3, 2, 1. Hey! Dit voor rook, hè? 100 punten. Wacht. 100 punten voor rook. Rook. Heel goed, 10. We gaan nu al verkeerd. Hey! Hij gaat nu Ik ga nog even in conclaaf. Ja, zou ik doen. Dan ga ik nou gewoon naar huis. Gozer. Was dit de bedoeling? Nou, je miste wel een deel van het parcours. Welk deel? Ik ben streng geweest. Tom Coronel miste het parcours hier en daar een beetje. Zijn we van hem gewend? Maar... Eén keertje maar. Ja, weet ik, maar dat is wel meteen een grove fout. Ja, vind ik ook. Ik moet zeggen, hij compenseerde het enigszins met de hoeveelheid rook. Enigszins. Ik heb geoordeeld op finesse, stijl, rook, geur, ook vooral belangrijk. En een overal score is er dan uiteindelijk. Ja. Tom, als er zoveel rubber verbrand wordt, dan vind ik het niet lekker meer. Dus ik ben daar heel streng mee. Krijg je minpunten? Nee, een 5 krijg je daar. Robert een 9,5, want het was echt formidabel. Jij stond er zelf ook, je stond ook te genieten. Ik zag bij je gezicht, ik heb naar jouw gezicht gekeken. Ja, je hebt genoten. Ik overal 29,5, dat halve puntje is omdat we nog terug naar Amsterdam moeten. Ja. En Tom Coronel 30,5. Nee! Ja, ik heb mijn handen vol. Pak zelf even die fles champagne hier uit mijn broek. Tommy. Nee, ik doe het niet, Tom. Zou ik nooit doen bij jou.
Ik heb zo'n gevoel dat het de wedstrijdlijn er ook aan gaat. Ik zeg altijd dat wij nooit champagne mee moeten nemen. Dit soort dingen, en nou weet ik weer waarom. Tom, gefeliciteerd. Tom, gefeliciteerd. Ja, dank je.